in Waakhond op Sky TV. Wat vindt het volk van de verhoogde stroomprijzen van de EBS? Waakhond peilde de meningen. Welke activiteiten zijn er in verband met 1 juli Kitty Kotti? 8 december strafproces stopgezet door gebruikmaking van artikel 148. Bestuurskundige August Boldewijn hierover. En wat betekent het vertrek van Groot-Brittannië uit de Europese Unie? De eerste betaling van de verhoogde stroomtarieven zorgt voor heel veel deining in de samenleving. Burgers zijn boos en laten hun agressie duidelijk blijken. Bij het hoofdkantoor van de NV Energiebedrijven Suriname EBS aan de Noorderkerkstraat maakte de cameraploeg van People TV de volgende registratie voor u. Wat bent u vandaag hier komen doen bij de EBS? Ik ben komen betalen, normaal maandelijkse betaling. Nou, ik ben bij de EBS gekomen om mijn stroom, nieuwe tarieven wat ze hebben gebracht, is voor de gekhouwerij, voor de bevolking, dat ze eigenlijk een nieuwe tarief gaat aanpassen, dat we minder gaan betalen, maar is nonsens. We betalen gewoon normaal, duurder dan wat je moet betalen. Daarmee kon ik klagen. Gegevens komen halen. Betalen. Ik ben namelijk een installateur en ik ben de stukken komen indienen en natuurlijk ook stukken komen halen. Ik ben komen kijken hoe het gaat. Is dit de eerste keer dat u hiervoor bent gekomen? Kijk, omdat je nu je zak, te ver in je zak moet gaan, ga je op alle centen moeten letten. En dan heb ik dit geschreven om te checken of inderdaad alles correct is. Nee, altijd ik kom hier. Every month. Nee, ik kom vaker. Niet meer, maar dan kom ik hier langs, want ik moet betalen. Ja, en soms van naar een uitstel. Soms ben ik 3 maanden achter en zeg maar die uitstel. Ik moet niet betalen, zodat ik het niet kan betalen. Dat was zeker met me. Met de sociaal zwakkeren, al de mensen hebben problemen met die stroomrekening. Het wordt steeds erger. Ik had al vernomen dat ze die meter niet gaan opnemen. Toen heb ik gedacht, laat me die meterstand vanmorgen opnemen. En ik constateer dat ik maar in de maand juni maar 6 kilowatt heb verbruikt. Toen mon afgezien, we ben bij 280 tot 287, maar nu, heden nu, dan moest ik bij 545. Nee, dat is niet. Het eerste keer is al bijna een jaar geleden dat ik ren achter ze over een en ander. Soms kreeg je gewoon, ik was gewoon voor 35 gulden per maand stroomrekening. Plotseling is het nu 700 tot 800 geworden. Hoeveel betaalde u vroeger voor uw stroom per maand en hoeveel betaalt u nu? Vorig jaar betaalde ik nog 58 met een paar centen. Maar nadat het verhoogd is, betaalde ik 80 en nu betaal ik 120, 126. Vandaag heb ik 112 betaald. 55 tot 60 gulden. Nu is het 700 tot 600 zoveel. Want dit gaat mij verstand te boven. Dus nu werk ik eigenlijk voor de stad, maar ik werk voor de EBS en voor de SWM. Kolokkumine tan euro zo. No zo'n bawantra probleem baka. First I pay 110, then I pay, when they raise the price, I pay 220. Now I pay 498 dollars. I have to call from the 500. Vroeger was het, ik betaalde normaal 50, weinig dan 50 SED, maar nu betaal ik 100 zoveel. Nou, toen betaalde ik, dus voor de recente verhoging, betaalde ik 400 SRD, ongeveer 390, 400 soms. Maar nu moet ik dus met dat verbruik zeker 12 of 1300 SRD betalen. Ik betaal 80, 70, 60, 70. Het is verhoogd naar 150, daarna nog 200 zoveel. En plotseling hoor ik, nu betaal ik 160 gulden ongeveer. De stroomtarieven zijn verhoogd. Wat vindt u daarvan? Nou, kijk, het moet niet echt uit de pan reizen, maar een verhoging mocht wel. Ik vind erg, die mensen die daar een dikke boterham zitten te verdienen, die kunnen wel betalen, maar het arme volk die hun daar heeft geplaatst,
die moeten doodgaan. Zo is het. Als je niet eet, wat gebeurt met jou? Het is heel erg. Heel erg. Ik ben gewend 81 SRD te betalen. Dan moet ik nou 400 SRD kunnen betalen. Ben ik zoveel maanden achter? Of wordt die boete nog steeds verhoogd? Nee, dat kan echt niet. De mensen moeten wat eraan gaan doen. Dat we eruit kunnen komen. Ja, zo vind ik. De stroomtarieven zijn verhoogd. Wat vindt u hiervan? Natuurlijk is elke verhoging een niet welkome zaak. Maar natuurlijk hebben we dus begrip voor de EBS dat ze dus uit de kosten moeten komen. Alleen vind ik ook wel dat EBS efficiënter mag draaien. En de tarieven die nu worden gehanteerd voor verbruikers boven de 800 kilowattuur. In dit geval de categorie waarin ik zit, vind ik toch wel aan de hoge kant. Ik heb begrepen, ik heb dus niet meegedaan aan het onderzoek van wat de kostprijs is van de EBS, maar wat ik heb begrepen van een paar andere deskundigen, is dat het tarief moet komen op $90 of nee, 90 SRD cent per kilowattuur. Dan vind ik toch wel dat we dus daarvoor moeten betalen en niet meer. Want anders is het zo dat je dus de mensen die toch wel wat meer moeten verbruiken, kilt ten behoeve van anderen. Begrijp je? Dus al met al, ik vind de verhoging zeker te gortig. Het kan wat lager. Nou, ik vind het belachelijk. Voor het bevolking dat hier moet komen staan. Om te komen kijken van zijn vaste tarief was 50 SRD. Nu is het gekomen tot 300-400. Een schoolmaster verdient liefst 500 tot 600. Hoe komt hij uit? Huh? Ik vecht niet voor mij, ik vecht voor de bevolking. Tak met uluku a bevolking. We hebben je daar gezet, luka bevolking ook. Maar in een kono dat luka broer zou ik kiezen ook. Gaat u de verhoging kunnen betalen? Nee, because my husband is a pensioner and I vind ouderdom. Ik kan niet betalen. Nee, ik vind dat het te hoog is. Als het zo doorgaat niet. Ik ga het niet kunnen betalen momenteel. Ze gaan mijn stroom komen afsluiten. En ik kan niks eraan doen. Ik ga zo in de donker moeten blijven. Ik weet niet hoe mijn kinderen naar school gaan. Midden staat van mijn tricky. Maar ik ga het niet kunnen doen. Nou, kunnen betalen. Je gaat dus, wanneer je dus die schuld hebt, want je hebt het al verbruikt, moet je dat betalen. Maar je gaat dus zeker kijken wat je allemaal kan doen. Je gaat dus zeker moeten offeren. 50 betaalde en je betaalt nu tegen de 100 valt het mee, maar niet naar 500 en 600. Wat ik hoor op de radio, dat sommige mensen moeten betalen. Dat is toch exorbitant, hoge prijzen. Ja, als iemand 1000 gulden verdient en dan moet je 500 en 600 betalen, wat hou je over om te eten? Kijk, ik ben realistisch. Ik ga verbruiken wat ik kan betalen. En ik weet dat ik al die tijd de ruimte heb gehad vanwege de lage tarieven om te snoepen daarvan. En nu het anders is, dan moeten we kijken hoe we dus er een invulling aan geven. Maar dat is niet het probleem. Het probleem is, je kunt iets dat 30, 40 jaar is gegroeid, kun je niet in 3 maanden of in een jaar corrigeren. Dat kan niet. In september dit jaar en in januari 2017 komen er waarschijnlijk opnieuw tariefsverhogingen van de stroom. Gaat u gewoon verder betalen? Dan moeten we massameeting naar straat, in de stad komen en gaan bij de presidentpaleis, daar staat iedereen daar. Nou, man een paar tarief. Allemaal moest komen op. If uno kom op, en hoe lukt. Als het komt, dan moet je maar even kijken, dan moet je even met 1 of 2 lichten. Ze willen die mensen hier terugbrengen naar 1950. No, I can't. Because if it is come there, I can't depend on the children to give me everything. Because they have the children, they have to upkeep their home too. Then I can't. Dat is het te hoog voor mij. Ik vind dat het te hoog gaat zijn. Nou ja, als het redelijk is, dat wel.
Dat vind ik wel niet goed hoor. Kijk, als ze verhogen moeten ze dat in 1 keer doen. Want mensen komen niet elke keer zoals zij verhogen in een aanmerking voor een loonsverhoging. Dus verhoog je 1 keer, dan is het goed, dan weet je waarmee je te maken hebt. Maar als je elke keer weer met een tariefverhoging te maken krijgt, dan moet je weer bij je werkgever gaan om aan te geven dat je meer moet verdienen omdat je meer aan rekening... Nee, dat is gekkemanswerk. Nou, ik denk dat ze het kunnen aanhouden, want het volk kan niet meer. Er komen verhogingen op verhoging na elkaar. En uiteindelijk is er niks meer hoe heet het, op de rek om te betalen. Dus ik zou de beleidsmakers, de mensen van de EBS die de tarieven bepalen, vragen om dit toch wel goed te bekijken. En ze kan zelfs aan te houden. Want wat ik dus hoor op het veld is dat mensen het niet meer kunnen betalen. Hè? Volgens mij is het politieke moord. Het is politieke moord. Ze gaan het niet halen. De mensen gaan het niet kunnen betalen. Nu, dit is al killing, laat staan verder verhogingen. Tenminste, als ze van plan zijn om ook de mensen van boven de 800 kilowattuur, om die ook meer voor stroom te laten betalen. Dat lijkt me niet verstandig. Dat lijkt me politieke moord. Wat gaat u doen om de kosten te verminderen? Dan moet ik zuinig stroom gebruiken. What must I do? I ask my children them to help me because I have 2 children and they help me to pay because if I pay stroom and I pay water, then I can eat home because I can't buy food. It's very dear for me, expensive. Wel, je moet inspelen op de energievreters. Nou, dat zijn dus de lampen vooral en de airco's. En je moet ervoor zorgen dat je de isolatie van de gekoelde ruimtes, dat je dat goed in de gaten houdt. Wat vele mensen vergeten is de ingang, de deur. Onderin is er vaak een heel grote spatie. En koulucht is zwaar, dus koulucht stak naar onderen. Dus je krijgt dat de koude lucht ontsnapt aan de onderkant van de deur. Dus dat soort dingen moeten aangepakt worden. De regering heeft artikel 148 van de grondwet ingezet om het 8 december strafproces stop te zetten. Dit zegt minister Jennifer van Dijk-Silos in een reactie aan journalisten. Maar wat is artikel 148 van de grondwet van de Republiek Suriname nu precies? En kan dit artikel inderdaad gebruikt worden hiervoor? We vroegen het aan bestuurskundige August Boldewijn. Dit ding heb ik reeds eerder gehoord, alsof men artikel 148 geloof ik zou toepassen in dit specifieke geval waarin sprake is geweest van het vervolgingsbeleid. Let wel, het vervolgingsbeleid. Beleid is niet een incidentele aangelegenheid. Anders is het ad hoc beleid. Beleid is altijd prognostisch. Dat betekent dus dat je van tevoren planmatig moet nagaan welke de issues zijn, welke de onderwerpen zijn die in de komende termijn, of de lange of dan wel de korte termijn, zulke zaken zullen produceren in de gemeenschap, dat hier omtrent beleid moet worden gemaakt, op grond waarvan instructies kunnen worden gegeven of moeten worden gegeven aan de procureur-generaal. Maar dit beleid is dan ook bekend bij de procureur-generaal en bij de hele rechterlijke macht. Wat het beleid nou eigenlijk is, anders is het nogmaals geen beleid, het is een ad hoc incidentele kwestie. En wat nu blijkt is dat nu wij gaan praten over artikel 148, waarin men praat over beleid, iets dat op de lange termijn geprognosticeerd is, gaat men toepassen op een incidenteel geval. Een geval waarbij dus de krijgsraad een beslissing genomen heeft dat niet welgevallig is bij zeg maar het uitvoerend bestuur. En dat is dus niet de bedoeling van artikel 148. Artikel 148 is iets dat je van tevoren hebt gepland. Je bent nagegaan welke de probleemgevallen zullen zijn die in de toekomst te voorzien zullen zijn of te voorzien zijn. En daarop ga je beleid maken qua vervolging. Waarbij als die gevallen zich voordoen, dan zeg je tegen de procureur-generaal, in dat beleid komt voor, die en die instructies voer ze uit. Althans, in het kader van onze grondwet of wettelijke bepalingen. Maar je gaat een beleid niet uitvoeren
wanneer het je goed uitkomt en wanneer het je misschien niet goed uitkomt, laat je het achterwege. Dat is niet de bedoeling van artikel 148. Ik had deze zaak reeds eerder gehoord en ik heb gezegd, dit kan niet. Er is iets dat niet mag. Want anders ga je ieder ogenblik een incidenteel geval naar voren halen waarbij je zegt, nou, artikel 148 is hier van toepassing. Zodra je het maar niet toe goed uitkomt. En dat is niet de bedoeling. En dan ga je dus inderdaad zitten op de stoel van de rechterlijke macht, toch? Dat kan nooit een goede zaak zijn. Beleid is iets waarbij van tevoren de doelstellingen zijn bepaald. Alle maatregelen en instructies die je geeft aan de procureur-generaal zijn gericht op het bereiken van die doelstellingen. En er zijn procedures, de middelen, de strategieën, de methoden om in feite deze doelstellingen te realiseren. En dat doe je door middel van die instructies die je geeft aan de procureur-generaal. Maar beleid is niet incidenteel, want anders is het ad hoc. En dan is het niet prognostisch. En dan is het geen beleid. En dan moet men geen beleid daar prediken. Maar men moet zeggen, luister, ik wil het niet. En dan maakt men gebruik van artikel 100. Want er zijn zoveel zaken die men produceert als beleid. Of die men etaleert als beleid. Maar als je dus naar die inhoud van het ding gaat kijken. En de wijze waarop hij is ontstaan. Dan komt het gewoon op, ik wil het niet. En dan brengt men gewoon de zaak als beleid. Maar dat is niet waar. Beleid is planmatig, is geprogrammeerd, is van tevoren bedacht. Maar hieromtrent is er geen beleid, hoor. Hier is er gewoon een sprake van een incident dat zich voordoet en waarmee men onvrede heeft. En dan gaat men zeggen, men gaat artikel 100. Dat is niet waar. Hier wordt geen beleid toegepast. Want als u mij gaat vragen van luisteren, ja, maar wat is het vervolgingsbeleid met betrekking tot decembermoorden? Of moorden in het algemeen? Of mensen die uit hun bed zijn gelicht en vermoord zijn? Wat is het beleid met betrekking tot mensen die niet meer kunnen praten, die zich niet meer kunnen verdedigen in een bepaald proces? Wat is het beleid? Ik weet het niet, want het is er niet. En het beleid moet worden gemaakt door het uitvoerend bestuur. En dat is het niet. Althans door de uitvoerende macht en de wetgevende macht. Die brengen wetten tot stand. Maar als u mij vraagt wanneer deze wetten of dit beleid tot stand is gebracht in die twee organen, ik weet zeker dat het niet waar is. Er is geen enkel beleid op dit stuk. Beleid wordt goedgekeurd door regering en parlement. Maar wanneer is er een beleid goedgekeurd op dit stuk? Nooit. De lange termijn visies van de regering. Die staan in het meerjarenontwikkelingsplan of in een jaarbegroting, een jaarplan, waarvan de jaarbegroting een financiële vertaling is. Maar het beleid zelf met betrekking tot instructies aan de procureur-generaal, met betrekking tot zaken die zich hebben afgespeeld in december 82, die is er niet. Meneer Boldewijn, wat zou de procureur-generaal volgens u moeten doen als hij dus die brief naar hem toe ontvangt, waarin staat, hij wordt opgedragen om dat 8 december strafproces stop te zetten? Wat zou hij volgens u moeten doen? Ik kan niet zeggen, hoor. Er zijn zoveel, rechterlijke documenten en wetgevingsproducten die ik niet ken. Ik beheers die dingen niet. Ik neem aan dat de procureur-generaal, die jarenlang gewerkt heeft met dit soort juridische documenten, daar wel van op de hoogte is. En ik denk dus dat hij op basis van zijn kennis van zaken een schrijven zal richten aan de president of aan de minister van Justitie en Politie omtrent deze aangelegenheid. Nogmaals, het is diplomatiek onfatsoenlijk wanneer een proces aan de gang is om daar te interveneren. Het is onacceptabel. En nu die zaak aan de gang is, men heeft artikel 137 gebruikt van de grondwet. En kennelijk ziet men dat men daar geen speld in kan krijgen. Want daar staat gewoon van, luister, iedereen die een zaak aanhangig maakt bij de rechter heeft recht binnen aannemelijke termijn om die zaak gedaan te krijgen. Men kan daar geen problemen van maken, want het gaat om iedere rechter, ongeacht of er sprake is van een amnestie of niet. Maar in dit geval gaat men nu verder door te zeggen van, ja, maar ik heb het recht om je instructies te geven. En die instructie luidt, je stopt ermee. Dat is een beetje te ver gaan.
Want dan is de rechtsstaat in gevaar hoor. Als ieder uitvoerend bestuur, de uitvoerende mag gaan zeggen, luister, ik wil niet dat je die zaak afhandelt. Boldewijn is doodgeschoten, maar je moet niks doen. Dan zijn we in het bos beland. Iedereen mag dan doen wat hij wil, maar wie brengt de veiligheid dan in gevaar? Wat houdt die veiligheid? Wanneer men praat over staatsveiligheid, dan neem ik aan dat de Veiligheidsraad, de leden van de Veiligheidsraad hiervan op de hoogte worden gesteld, waarin dus de voorzitter van die Veiligheidsraad, in dit geval de president, een uiteenzetting geeft, een explicatie geeft van de aard van de onveiligheid, de aard van de bedreiging. Veiligheid is in gevaar. Dat betekent dus dat je bedreigd wordt. Maar waar komt die dreiging vandaan? Van een buitenlandse mogendheid? Van terroristen? Van apen? Of van hemellichamen ergens? Van een hemellichaam afkomstig die ons bedreigt? Leg mij uit waar die bedreiging vandaan komt. Omdat een rechter een grondwettelijke bepaling heeft toegepast. Dan is de staat in gevaar. Dat moet je me nou gaan uitleggen. Wanneer men dat niet heeft uitgelegd van waar het gevaar vandaan komt, dan moet ik zeggen, die mensen produceren hun eigen gevaar. Maar dat is kinderachtig hoor. Dat is voor mij onacceptabel. We leven in een land waarbij mensen op school zijn gegaan. Mensen zijn op de universiteit gegaan. En als men denkt om de mensen op deze manier bang te maken of voor de gek te houden, dan moet ik zeggen, waarom sluiten we niet al die scholen? Sluit nou al die scholen, sluit universiteit. Want dan ga je dus alleen maar werken met bange mensen. Op dit moment is het zo dat bepaalde mensen hun zaak, hun eigen belang willen realiseren. En dat belang wordt niet gerealiseerd door een uitspraak van de rechter. Ter gelegenheid van 1 juli Kitty Kotti worden er diverse activiteiten georganiseerd. Iwan Wijgaarde, voorzitter van de Feyderasi voor Afrikaans sranan, gaf een overzicht hiervan tijdens de nieuwstalkshow Bakana Boskopu via People FM. De federatie herdenkt dit jaar haar 20-jarig bestaan. Nu 20 jaar bestaan als organisatie die gewerkt heeft aan de bewustwording van de mens van Afrikaanse komaf. En het is de 153ste herdenking van het jaar. Dus het is geen bijaar, net als we ze zouden zeggen. Maar voor ons is het wel als organisatie ons 20 jaar die we bestaan. En daar gaan we wat aandacht aan besteden. Ja, en de Feyderasi voor Afrikaans sranan, die bestaat ook al geruime tijd. Kunt u daar wat meer over vertellen? Nou, we staan, net wat ik al zei, 20 jaar bestaan we. En we zijn in 1996, zeg maar, zijn groepen bij elkaar gekomen. Zeker een 20 organisaties. En die hebben besloten vanwege de sociaal-economisch-maatschappelijke situatie waarin ze waren, om te bundelen. En zo is de federatie ontstaan. Wij als federatie zeer zeker iets aan doen. We gebruiken de UNESCO, de Verenigde Naties resoluties om zaken duidelijk te maken bij de Surinaamse mensen van Afrikaanse afkomst. Zo gebruiken we de resolutie van de Verenigde Naties van Black Civilization Day, de dag van de zwarte beschaving. De eerste zondag van elk jaar. En die houdt zich bezig met dat je je beschaving moet weten. Je moet weten wie je bent, wat je bent. En dat is in de vorm van je beschaving. En dat doen we al 20 jaar. Dat we zeggen, we gaan de boodschap brengen we in verschillende delen van het land, in het binnenland, de districten. En we hebben ook nog een andere VN-resolutie waar we zeggen van, dus je moet je geschiedenis kennen, je moet je helden kennen. En we herdenken de helden, denk maar aan Boni. De herdenken we nu al 3 jaar. Kujumenta procent zeker nu al 20 jaar ook. Mississeri en Kommerwijnen herdenken we ook. Nou, ik moet zeggen, de activiteiten die we nu al doen is Dag van de Zwarte Beschaving. We willen aandacht besteden aan het slavenschip Leusden. We hebben, wat we willen doen zijn de locaties, dat met excursies de mensen brengen naar de locaties.
Die kon je mij dat weten. Herdenking van de vrijheidsceremonie. Herdenking van de afschaffing van de slavernij. Dat doen we elke keer door een bloemenhulde bij Kwaku op 1 juli. Participatie Remembrance Day Haiti 1791. Deze resolutie, het gevecht in Haiti heeft gemaakt dat de slavenhandel is afgeschaft in het jaar 1807. Verzet in Tempati, een heel bijzonder verzet, waar honderden mensen in 1 periode vrijgekomen zijn. En heel tactisch aangepakt zonder te veel bloedvergieten. Ik zei van de missieserie in Kommerwijnen, een vrouw die we herdenken. En dat hebben we onze Orujari elk jaar, december. En dat zijn de dingen die we doen. En wat we nu willen doen is inderdaad onderzoek op het loslaten. Deze activiteiten die we al doen, dat het goed wetenschappelijk onderzocht wordt, zodat we bepaalde dingen eruit kunnen rollen. Ja. Hoe is het met de belangstelling van de jongere generatie, meneer Wijgaarde? Want als je kijkt naar die culturele activiteiten, wat je heel vaak ziet, is dat toch de wat oudere mensen zich daarmee bezighouden. Mensen van middelbare leeftijd en ouder. Hebt u daar een verklaring voor? En wat doet uw organisatie om jongeren er meer bij te betrekken? Wat wij doen als organisatie is inderdaad niet uitgaan van het traditionele, miere, midring, etc. Maar dat we uitgaan van wetenschappelijk onderzoek, resoluties op loslaten en proberen verklaringen voor te geven. Waar de jongeren willen graag weten vandaag de dag waarom. Je kan niet zeggen daarom. Je zou moeten uiteenzetten waarom. En daar zijn wij op weg naartoe. Het is natuurlijk in die 20 jaar was het zelf een leerschool om te weten wat. Al die problemen binnen de doelgroep zelf. De mensen willen zich uiten. We hebben die Global African Congress hier in Suriname gehad. Daar zie je mensen op allerlei niveaus, op wetenschappelijk niveau, dat ze toch zitten met bepaalde zaken. En we merken in die afgelopen 20 jaar dat heel wat zaken toch mensen zijn eruit gekomen. Er is niet zoveel spanning op het veld, vind ik. En, groepen die bepaalde zaken gaan doen, uitwerken. We hebben recentelijk gehad op het stuk van geloof, hebben dus die Dorenia Babel, die de overheid benoemd is als priester, is terwijl je heel gevecht hebt op het veld, is er toch een organisatie zich mee bezig gehouden. En ze zijn gekomen tot een stukje dat iemand alleen het moraal van die Bribi belicht en uiteenzet. En het scheidt met het genezingskracht van zeg maar het geloof. Middels een referendum is beslist dat Groot-Brittannië zich terugtrekt uit de Europese Unie. Maar wat zijn de effecten hiervan op het land zelf, Europa en de wereldeconomie? Een reportage van de Arabische satellietzender Al Jazeera. Is the European Union in danger? EU foreign ministers hold a crisis meeting after Britain's voted to leave the 28-member bloc. But what does it take to keep the EU together? And how can it prevent others from leaving? This is Inside Story. Hello and welcome to the program. I'm Rochelle Carey. A day after British voters decided to leave the European Union, the consequences are slowly coming into focus. Nationalist politicians across Europe are now pushing for their own countries to leave the EU. France's far-right leader Marine Le Pen says French citizens must also have the right to choose. She joins other nationalist and anti-immigration politicians in the Netherlands and Italy in calling for an EU referendum. That is likely worrying European foreign ministers meeting in Germany to discuss Brexit and what it means for the EU's future. We have a lot to discuss today. But first, Mohammed Val has this report from Berlin.
Obviously, the Brexit vote has left European leaders with some very difficult issues to deal with, and that's why the foreign ministers of the 6 founding members have met here today in the German capital Berlin to discuss a future plan for Europe. A paper has been introduced by France and Germany talking about those issues and bringing to the table some broad lines that can be followed to make sure the European system is more flexible, to make sure that it gives more space to individual member states in terms of deciding on their own internal policies, and leave those issues of common concern to be discussed by the EU or decided on by the EU system. Also, EU leaders have to deal with another situation, which is how to make the exit of the UK smooth and beneficial for both sides. The EU has this problem of how to deal with this, because if they give the UK a very favourable deal once it is out of the system, they run the risk of encouraging other nations of following suit. But also they don't want to punish the UK, because the UK is very much economically and politically linked to the rest of the continent. EU leaders have urged member states to remain calm. Germany's foreign minister says the UK breaking away is a chance to prove the EU's resilience. Den festen Willen geäußert, dass wir We have the firm will to keep Europe together. This is our first and foremost joint task. We must seize this opportunity to listen to one another. We do not have all the answers for all the questions. These answers are something we need to prepare jointly. This is an opportunity for the EU states to demonstrate to the people that Europe is necessary and reliable. Some European politicians have said the EU needs to reform if it wants to stay together. Former Polish Prime Minister Jarosław Kaczynski says the conclusion is obvious. We need a new European treaty. We need a positive reaction and not persistent movement in the same direction, a direction which has led to crisis. All right, let's bring in our guests now. In Brussels, Peter Klepp, who heads the Brussels office of the Open Europe think tank. In Paris, Patrice de Beer, the former editor of Le Monde newspaper. And joining us on Skype from Passau in Germany is Florian Hartleb, a lecturer at Eichstätt University, where he specializes in populism, political parties, and leadership within the EU. And welcome to all of you, gentlemen. A lot to talk about. And Florian, I want to start with you. Is this a done deal? It's an open process which takes a long time for the next years, and it shows basically that populism and Euroscepticism is on the rise, and it's a mainstream phenomenon in European politics. Okay, and we're going to talk more about that in just a moment. But first, Patrice, the founding members of EU have been very measured in their tone so that people don't panic or they aren't too angry. Their words matter here, but they've also been very firm in saying they want this process to start as quickly as possible. Is it more beneficial to get this thing going, or is there a reason to really be slow and methodical about this? Well, of course, it takes time for people to realize what has been happening, and to digest, if I may say so, the decision taken by the United Kingdom, if they have taken a real decision, because this remains to be seen, according to what we've seen in the last few hours. But it is true that at the same time, governments and institutions within Europe have to react very quickly, very decisively, to show that this is not the unraveling of Europe, but just one of the major countries leaving the EU. And the time is not anymore for political or constitutional changes, discussions, endless discussion about widening or deepening of the EU. What people want, if they want to remain within the EU, is concrete decisions. And the main question, I would say, for the French, but probably for all other Europeans, is the question of security. Security of borders with the problem of immigration, job security, security in social issues, economic security, and environmental security. I would say security is the key word
if we want to be able to cope with this crisis, which is not as simple as England leaving the EU or staying in the EU. So you're saying that this leaving has really forced a lot of issues to the forefront that you think should be addressed. But you said something a moment ago, alluded to the fact that you don't necessarily think this is a done deal. Could you explain? Well, England, the UK had one foot in and one foot out till the day before yesterday. And it seems that some British politicians, starting with the present Prime Minister David Cameron and the leader of the Brexit campaign, Boris Johnson, seem to have some second thoughts. Boris Johnson has said that he was not very much in a hurry, that Britain, after all, was a country, a European country. Then you hear about Tory politicians say, well, we are sorry, we voted for Brexit because we thought it would never be voted, so what should we do now? And some people are backtracking, and it looks like a bad replay of Shakespearean tragedy with a lot of sound and fury and unpredictable income, and the British are very good at playing on those things. Peter, do you agree with that assessment that it seems like there's, I don't know, maybe a bit of buyer's remorse, maybe a bit of denial, a lot of confusion about what's going on and what's going to happen next? Yeah, well, with regards to the meeting in Berlin, the 4 ministers of the 6 founding member states, of course, they can send out all kinds of communiques, but that doesn't change the fact that the UK has a veto and the full capacity to decide whether it will trigger and when it will trigger negotiations to leave the European Union. It can also decide whether it will use the EU's procedure to do that, or whether it will pick another procedure. Florian, let's talk about these negotiations. This is an area that really no one has ever been down this path before. What do you think the overarching motivations are going to be during these negotiations? Because the EU kind of has competing interests. You know, they don't want to go too soft on the UK in the interest of making sure other countries perhaps don't want to go down this path, but you don't necessarily want to punish them, because is there maybe a way to have a mutually beneficial relationship for all of them without necessarily having the formality of the UK being in the EU? Now, first of all, the EU has to find a common line. This is a big challenge. We already have seen now that Angela Merkel, the decisive figure, she has another opinion than Jean-Claude Juncker, the president of the European Commission, about the speed. First of all, in this divorce, UK has to play its own cards on the table, and this is not easy because we know that David Cameron will resign. And first of all, it's also clear now that there's no clear strategy from both sides behind it, and this is why it will be a big mess for the both sides. And in fact, Angela Merkel did say today that the UK has to be clear about what it is they want, and you're saying that that's not even necessarily clear? It's not necessarily clear, and what is clear right now, what we know from the EU side, is that the EU has to deal what was already discussed before with the decisive question of security and with the refugee crisis. And the other thing is that the EU can't go further forward with a deepening process. The philosophy of the EU is basically, or of the European integration, too deep, from the Roman treaties over Maastricht until now. That's not possible anymore, and we are going to have a more flexible EU, and with maybe a new possibility for sanctions. We already discussed in the Greek crisis how to deal with countries which are not following the rules, and now we have to deal with a country who actually has stepped out of the EU. So, Peter, if you
if you go too hard on the UK, is there some way that that could backfire? Well, it's obviously a very bad idea to try to punish Britain. I know that some great strategists in the European Commission think this is a good idea, but they don't seem to understand it will backfire. For example, if you would restrict the access that British financial services have to the continent, obviously this will first of all drive up the cost of investment for consumers on the continent. It will also drive up the cost of borrowing of European governments, and most importantly, Britain would retaliate. It would impose tariffs on things like German cars. Obviously this would cost a lot of jobs, and everyone would lose from that. You should also ask yourself the question, should we really try to convince people to stay in the EU based on this kind of setting an example and punishing those wanting to leave? I don't think so. I think you should try to convince countries to stay in the EU based on positive elements. Now, if we look, why are people so angry with the European project, not only in Britain but also on the continent? I think it's pretty clear. People are not angry that Brussels is trying to make sure that companies like Ryanair can operate all over the continent and offer cheap flights to ordinary people. But people don't like when Brussels intervene into very sensitive areas of democracy. For example, national budgets, or when Brussels is organizing fiscal transfers between countries, or when Brussels tries to meddle in something as sensitive as asylum policy. So I think the previous speaker mentioned that Brussels has to provide security. Well, obviously nothing is as secure as a prison, and obviously that's not the way to go. What Brussels needs to do is to focus on what is very popular at the moment, which is to removing barriers to trade, and it should stop intervening into very sensitive issues like budget policy or transfers or asylum policy. So, Peter, you just mentioned this. To varying degrees, there are other countries in Europe that vary from just being frustrated to flat out saying we want a referendum as well. It varies, and we have been seeing lots of far-right politicians across Europe who commended UK on its choice to leave the EU. Let's listen to a little bit of that and we'll pick it up on the other side. Only a few months ago, no one could see that, yes, it is possible to leave the European Union. The British people have given to the people of the world and the EU a tremendous lesson in democracy. The UK has not given in to fear or the apocalyptic predictions that were dangled in front of it. It has chosen freedom. The British people defeated the political elite in Brussels, both and in London, and now they are in charge again. They are a national sovereign country again, and in charge of their own borders, their own immigration policy, their own budget and their own money. And I can only congratulate them with this excellent result. And I believe that the offspring will be that other countries, like my own country, the Netherlands, where the majority of the people want the Nexit, or at least a referendum about a possible Nexit as well, that will come as well. So today is the beginning of the end of the European Union, but more important, the beginning of what I always call a patriotic spring, the revival of the nation states in Europe. Now, obviously, it remains to be seen if this is the beginning of the end of the EU, but he did have a point. There was a survey on a Dutch television station that said 54% of people in the Netherlands want a referendum of their own. It seems that Marine Le Pen does have some support as well. In Italy, the Five-Star Movement has called to at least reassess the country's relationship with the EU, and that's just the tip of the iceberg. Florian, where do you see this movement getting the most traction? Actually, we have right-wing populist parties successfully campaigning with two topics which are decisive. First of all, with the fear of Islam, and secondly, with Euroscepticism. Europe, no thanks. But this is not a unique movement. For example, Viktor Orban, the Hungarian leader, supported that UK should stay in the EU. And in most of the countries, still, the right-wing populist parties have no majority
almost, of course, in Austria, they got the presidency, but generally the establishment shouldn't be too much worrying about these things. I don't think that this British case now is an example for or the beginning of a long story, because the Euroscepticism in UK is something unique and has a long tradition if you think on Margaret Thatcher and the British approach towards the EU. Patrice, do you agree with that assessment? Actually, Patrice, if you can hold just a moment. I saw Peter shaking his head. I can tell you want to get in on this, and then I'll come right to you, Patrice. Peter, go ahead. Yeah, no, I don't agree that this is confined to Britain or the British Conservative Party. If you look at France, there's a Eurosceptic tradition there. French people only very narrowly supported introducing the euro when they voted on the Treaty of Maastricht. In Scandinavia, there's a long tradition of left-wing Euroscepticism, and also in recent years we've seen that there's a lot of criticism on the European project all over the continent, even in Germany now, even in Belgium. I'm Belgian myself, the two biggest party of the country. They have expressed EU critical ideas in various ways, without, however, attacking the EU project in itself. Typically people are very happy with trade cooperation, but they just don't want all this overreach, this grand federalist daydreaming, Brussels managing all kinds of very sensitive things like transfers and national budgets, and then having it wrong. Patrice, do you agree with that some of these issues are going to continue to bubble up in other countries? Yes, it's going to bother other countries, but I would not agree. I would rather strongly disagree with what has just been said. Yes, Britain is a special case. Yes, Britain always has reservations about the EU. Yes, the UK always wanted to get from the EU things that other countries didn't want to have. Yes, Britain is the first country who has to leave the EU. Britain is an island. It is true that there is a lot of resentment against Brussels in all European countries. It's a resentment which is understandable. It's true that Brussels is meddling with a lot of things. But in fact, what is happening in Brussels is something which is being decided by governments, the British government as well as the French or the German or the Greek governments. Then they have bills passed in Brussels by the Commission, by the European Parliament, and they come back to their own people saying Brussels has imposed us this, Brussels has imposed us that. Whereas all these, none of these bills, none of these regulations could have been adopted without the full consent of all members, who all have a right of veto. It is true that we are not terribly happy with Brussels, but at the same time, the National Front in France is 25% of voters. It is quite impossible for the moment to think that France or Germany or even the Netherlands could opt out. If our politicians would need to be even worse than they are for this thing to happen, I think. Florian, do you agree with that sometimes the EU is just getting scapegoated? Yes, sure. And sometimes it's also that the national elites are more unpopular than the European elites. The EU definitely is a scapegoat for many fields, and it was not a problem of the EU with the refugee crisis. Basically, it was caused by Angela Merkel, who said that we open up the borders and have to take them in without coordinating that on the European level. So, of course, the European Union is a scapegoat for campaigning and also for wrong understanding, and the EU can't solve all these troubles what we are facing right now. Okay, having said that, Peter, are there things that the EU can and should do to learn from what has happened, some reforms that they should consider, that they should discuss? Yes, absolutely. I think they should scrap the whole political aspect of the EU to start with would be to scrap the idea to impose mandatory quotas for refugees.
indeed the EU in itself was largely innocent when it comes to the refugee crisis, but then the EU tried to abuse the crisis to grab more powers. The idea that you can spread out refugees in a passport-free zone is not correct. It's very unpractical. If you tell people to go to Poland, they can the next day take the bus to Germany if they feel like, and that's not a bad thing. I mean, we should keep Schengen. Schengen is a great achievement of the European Union, but I don't think Brussels and officials in Brussels should be deciding very sensitive issues like how many asylum seekers should go to Poland. This is already very hard for national politicians to decide. Everywhere in the world, there's nothing weird about that. So what we've seen is that when the EU, actually inspired by Angela Merkel, tried to impose this grand scheme of relocating refugees in a mandatory way, this created a lot of anti-EU sentiment in Central and Eastern Europe, where previously people are actually generally quite happy with the EU project. So sometimes the European Union is its own worst enemy. Florian, you touched on this earlier, and I think that this is worth drilling down on. What role does Angela Merkel play in the future of the EU? I think Germany will have much more responsibility now due to the Brexit. Already Juncker, the president of the Commission, said that Germany basically has to do the things, because what's the alternative? Alternative is, you saw that Poland basically is very skeptical with the new government. France is under shock, also Belgium after the terrorism, and who else can do it? The South countries have big financial problems, so basically it's up to Germany, but actually Germany is more soft power and is thinking more in the economical terms. So actually it's a very challenging situation right now, and the problem for the Euroscepticism is indeed the migration crisis, which was on the European and national level quite underestimated. We already knew since a few years that the migration topic will be the hottest and most sensitive topic in Europe due to the developments in Syria and Iraq, but actually we were too late, and now we are actually paying with this Brexit. I think the Brexit basically was a result of this refugee crisis, as well like the last elections in Europe with the rise of the populists. I think you said it best when you said that this is quite challenging, and that's going to have to be all for now, gentlemen. Thank you all very much to all of our guests, Peter Klepp, Patrice de Beer, and Florian Hartleb. Wampinga no mo brabu no kanya eju anu orele kispo nyame nanga pinga yusa ondro peni kudru manasari kudru wanga nu no mo boto no salo eju pari rona botogo. Wampinga no mo brabu no kanya eju anu orele kispo nyame nanga pinga yusa ondro peni kudru manasari kudru